Action. Alay, 1, 2, 3, cheers. Start television. Wie belt zo vroeg van die morgen? Als je... Nee, Je maakt Ethan. Kat. Hierna kan ik praten. Ethan? Ja? En dan wat meneer nadat ze... Je kan niet wel zo vandaag barsten in mijn kamer, hoe dan je wist, hè? Jadi ya kau klap. En dan? New Zealand. Kat! Ja, meisje. Kom ik zien van een... Dat is ik lekker aan. Ja. Mijn facials. Ja, ze noemen zo. Dat is aan. Ah, ja. Oké, we gaan eens. Zo, hoe gaat het? Ik praat tegen Bloem. Nee, mas tu praat. Het is staat ach ja. Yes, meu. Ik heb veel nieuws. Lijkt mij wacht. Testing, 140, testing. Zet hem af. Yes, meu. Kijk, je lijkt voor mij hierdie beerte zit te flerry. Ja. En hierdie girl lijkt soos 'n prostituut, mind you. Ai! Make me sweat. Make me Wat van die Jackie behind the scenes, Ethan? Ethan, wat van die camera? Draai die camera. Rani camera gaan na Jackie. Kom, Jackie. Je lekker. Action. Beerte dus... Ini saya suruhkan. Ini kasar. Look your word action. Zo, hoe gaat het? Ik praat tegen Bloem. Beerte is om eerlijk te wees, nee, mijn ma is ziek en... Iemand wil je yes. Hoe gaat zo hier? Die is gemist. Ja man. Word of the day. Word of the day. Je kan niet lezen. Maar je zou zwanger aan. Hoe min Jaya nou? Als dat maar jouw bestie. Maar je raakt zwanger van die bestie. Hoe doe je dat? Lekker man. Nee. Zie, die is Richard komt van je kasi video. Wacht dan. Beerte zeer. Ik neem aan deze gas. Ach, ga ze natuurlijk. Wonderlijk. Wat waarom zijn we? Wat zo? Wat? Ja, dus ik ga zeggen wat is fout, nee? Dan ga ik zeggen, jouw vrouw heeft verbreiden, vermoord en gebaseerd die bewijzen. Ze staan je kans. Gebaseerd op die bewijzen. Ja, ze staan je kans niet. Ik jammer meneer Beertes. Dan gaan ze, Action. Wat zo toen staan? Wat mee kon staan? excuse? Zoiets is jammer. Ja, je moet zo die kans. Oh, mijn Lindsay. Heb je nog geruikt? Wat moet ik dan nog passeren? Ai, Jorgie. Jeroen, moet ons alweer. Kan ik u misschien helpen, mevrouw? Dan je tegenwoordig wij vroeger. Broer, waar heb je gezien? Echt Dan niet. wou ik naar je gezegd. Oké, ik ga geef me gewoon nog een trap. Nou, hardloop die. Kijk eens, dan gewoon jou. Is het niet jullie van die kant dat naar die posisi luar? Naar de camera kijk. Ja, kijk naar de camera terwijl je zo kijkt. Kijk, wie kijk om van die dingen is. Yes, je meid. Action. Wat is fout spierder? Jouw vrouw heeft verbreiden, vermoord en die was gebaseerd op, niemand waar ik het vaker. Mijn liefje, Lindsay. Wat is fout? Hoe komen jullie? Wat? Hoe bedoel je, vrouwmens? Hallo? Hoe kom je zo hard hier? Wat dit gebeurt? Je moest meteen dat het gebeurt.
Hoe bedoel je? Kennen ze die? Dan moeier. Bertus, ik zoek mijn geld. Nahan, Gloria. Die zijn ze, nahan, die ga hier. Wil je nog? Wil je nog zien? Ala, kaya mas nanibalasat eh. Doya, give me 2 ko mini kombes. Ay, bo. Isi mama ni nan camera nini foresan. Ay, bo. Kim station no station na harta bari gira sa ai bo. Ye ho raha hai. Ai, sit up.